Dit deel gaat over myasthenia gravis. Myasthenia gravis. Het is een zeldzame aandoening. Er zijn ongeveer 100 nieuwe patiënten per jaar in Nederland, maar omdat het een langdurig verloop kent in veel gevallen, zijn er toch zo'n 1500 tot 2000 patiënten in totaal in Nederland. We spraken van een auto-immuunziekte, waarbij er antistoffen zijn tegen de receptoren van acetylcholine in de spieren. Nou, het is iets wat bij vrouwen meer voorkomt dan bij mannen en bij vrouwen vaak op een jonge leeftijd al begint, zo tussen de 20 en 30 jaar. Bij mannen zien we dan dat het zeldzamer is en dat de beginleeftijd hoger ligt, namelijk ergens tussen de 40 en 60 jaar. Er is sprake van een wisselende spierzwakte en die spierzwakte die neemt toe na herhaalde inspanning. En als iemand dan even rust neemt, dan zien we dat de spierzwakte weer afneemt. Vaak is er een geleidelijk begin en in de volgende afbeelding zien we dan wat die spierzwakte inhoudt. Namelijk in rust is er weinig te zien. Onmiddellijk na het opstaan en 4 minuten later zie je dus dat die spierzwakte veel sterker is geworden. In de klassieke beschrijving zien we vooral ook dat de oogspieren en het gelaat wordt aangedaan. Dat zie je ook terug in de foto's. En bij de onderste foto wordt die mevrouw gevraagd om te glimlachen. Nou, gelaatsspieren doen mee, dus dan is er vaak ook sprake van dysartrie, dysfagie, oftewel de slikstoornissen, problemen met het kauwen, en dat spreekt men van dysmacesie, en zwakte van de proximale armspieren. Zelden zien we dat het totale lichaam mee gaat doen in de reactie. Bij een klein gedeelte van de patiënten is er sprake van een goedaardige zwelling van de thymus, en dit betreft zo'n 10 tot 15%. Het ziektebeeld stabiliseert zich vaak na 3 tot 5 jaar na het begin. Soms zien we myasthenecrisis en dat betekent dat de ademhalingsspieren uitvallen waarbij beademing noodzakelijk is. Het betreft een klein gedeelte van de patiënten en is meestal een eenmalig gebeuren. Het onderzoek richt zich natuurlijk op het vinden van de abnormale antistoffen. Dat kan in het bloed worden gevonden. En het thoraxonderzoek dat richt zich op het al dan niet aanwezig zijn van een timoom. Ja, en dan die antistoffen tegen acetylcholine receptoren in de synapsespleet leiden tot parese bij herhaalde spierarbeid. Hier zien we een normale neuromusculaire overgang met het motorisch eindplaatje waarbij acetylcholine als neurotransmitter los wordt gelaten en dan vervolgens een reactie bewerkstelligt waardoor er een spiercontractie optreedt en het acetylcholine weer terug wordt opgenomen in de synapsspleet. Hier zien we dat nogmaals weergegeven. Dat is het acetylcholine als neurotransmitter in de zenuw, wordt vrijgemaakt in de synapsspleet en het treedt een antwoord op in de spiercel. Als er antistoffen zijn tegen de receptoren, dan zullen die receptoren grotendeels bezet zijn door die antistoffen, waardoor acetylcholine veel minder zijn werk kan doen. Op deze plaats zien we een CT-scan van de thorax, waarbij er een timoom aanwezig is. De thymus is een orgaan wat vooral voor de geboorte belangrijk is voor het uitrijpen van de T-lymfocyten. Na de geboorte zien we dat de thymus steeds kleiner wordt en normaal gesproken op volwassen leeftijd is er niet veel anders van over dan een vetkwapje. Waarom juist zo'n timoom opspeelt bij myasthenia gravis, dat weten we niet. En wat de precieze rol is, weten we ook niet. Het is wel zo dat als iemand zo'n timoom heeft, dan wordt die chirurgisch verwijderd waarna het ziektebeeld verbetert. En we zien hier een ingreep endoscopische verwijdering van de thymus bij iemand met een timoom. En op de foto zien we hem hier dus liggen bovenop het hart. Andere behandelmethode is natuurlijk het proberen om zoveel mogelijk acetylcholine op zijn plek te houden. En dat kan door middel van medicamenten worden gedaan.
Medicijnen die dat doen heten cholinesterase remmers. Zoals vermeld ook al, indien er een timomis moet die timus worden verwijderd, dan spreken we van een timectomie. En bij ernstige gevallen moet er ook geprobeerd worden om het hele immuunapparaat af te remmen. En dat kan gebeuren dus door immunosuppressiva. En in ernstige aanvallen kan ook het plasma gewisseld worden voor schoon plasma. Maar dat is natuurlijk een tijdelijk iets, want je doet niets aan de productie van die abnormale antistoffen. Op deze foto zie je een plasmapherese toegepast bij iemand en het apparaat wat daarvoor gebruikt wordt. Meestal is het een redelijk milde ziekte, maar verloopt wel over enkele tientallen jaren. En op de foto zie je iemand die gevraagd wordt om zijn ogen wijd open te doen. En dit is een voorbeeld waarbij alleen de oogspieren zijn aangetast. Dat is in ongeveer 10% van de patiënten het geval. Bij 20% zien we een wat ernstiger verloop en er is toch ook nog wel sprake van enige mortaliteit, met name door de ademhalingsproblematiek.